Door de hele provincie zijn verschillende belangenorganisaties actief. Sommigen werken met vrijwilligers die ouderen tijdens huisbezoeken attent maken op de mogelijkheden om langer thuis te kunnen blijven wonen. Binnen WoonService zijn we dus begonnen met het project Lang zult u wonen. En binnen Lang zult u wonen willen we graag proberen om mensen zo lang mogelijk op een verantwoorde manier thuis te laten wonen. We hebben een groep vrijwilligers die gaan bij mensen op pad. Die groep vrijwilligers die neemt een checklist door met mensen van hoe is uw huis nu? Waar lopen we tegenaan? Wat zien wij? Die vrijwilligers zijn getraind en vanuit die training hebben ze meegekregen hoe ze moeten letten op een thuissituatie. Het is een vrijblijvend huisbezoek. Het is niet verplicht. Samen lopen ze die hele checklist door, die hele vragenlijst door. Dan kunnen die vrijwilligers, naar aanleiding van die training die ze ook hebben gehad, advies geven aan de senior van hoe zou ik het kunnen veranderen in mijn huis om dus zo lang mogelijk thuis te kunnen blijven wonen. En dan ten eerste heb ik al of ik makkelijk uw woning binnen kon komen. Nou, dat ging prima. Centrum die probeert om de belangen van ouderen voor het voetlicht te brengen. En daarvoor heeft zij sinds kort ook de Participatieraad Ouderen Overijssel opgericht. Wij denken dus bij alle veranderingen die er op ons afkomen in de komende jaren, dat wij daar ook als ouderen goed op voorbereid moeten zijn. Was het zo dat we in het verleden veel eerder beroep konden doen op alle professionele hulp en zorg, zullen we straks veel meer gebruik moeten maken van naberhulp, vrijwilligers, mantelzorgers, nog meer als nu. Daarnaast denken we dat we heel erg in moeten zetten op preventie. Dat proberen wij op allerlei manieren met verschillende projecten op in te spelen, zodat wij de mensen die op lokaal niveau actief zijn en dus gesprekspartner moeten zijn voor gemeenten, ook een rugzakje hebben, zodat ze ook een goede gesprekspartner kunnen zijn. Zullen we even kijken naar de vloer van de badkamer? Nou kijk, hier heb ik de slaapkamer, maar ik heb gelijk hier de douche, daar ben je aan. Ik zie dat u al een beugel daar aan de muur hebt waar u zich even vast kunt houden als u doucht. Dat is wel ideaal. Ik heb bewust ook geen cabine, dus als je ouder wordt, dan hoef je er niet in te stappen. Nee, dat scheelt. Dus u hebt er goed over nagedacht. Ja, daar heb ik heel goed over nagedacht. Ja, maar anders is zo'n douchecabine altijd te klein als u iemand moet helpen. Als ouderadviseur probeer ik de mensen zoveel mogelijk te laten deelnemen in de maatschappij. Mensen zoveel mogelijk mee te laten doen aan activiteiten. Kijk, de thuissituatie is heel belangrijk dat die goed is. Maar het is ook heel belangrijk dat die mensen onder de mensen blijven. Want als je de hele dag alleen thuis zit, is ook niet prettig. Dat is ideaal. U heeft ook al een hoog toilet. Ja, iets te hoog voorbij. Iets te hoog. Ja. Mijn rol is gewoon vrijwilligster die dat leuk vindt om te gaan doen. Dat zeker aanraden, want het geeft toch wat afleiding. Het heeft toch een bepaald doel. Het is geen zwaar werk, maar je moet er wel een beetje gezellig en leuke en aardigheid aan hebben. En dat is wel zo. Dat vind ik wel. Dat is wel belangrijk. Ik vind het toch wel heel belangrijk dat mensen niet zomaar in zo'n groot huis worden gezet zonder dat daar eigenlijk een reden voor is. Zolang ze nog in hun eigen omgeving kunnen zijn, is dat toch wel het allermooiste. Ik heb hier dan nog geen drempels en je kunt hier makkelijk het huis binnenkomen en zo. Goede verlichting, nou ja, goede beveiliging en verwarming en noem maar op. Dus. Maar ik vond het toch wel een goed gesprek, want er komen toch altijd wel een paar dingen uit dat je zegt, dat kan nog wel verbeterd worden. Het ziet er goed uit verder in uw situatie, wat in uw belang is, want daar gaat het uiteindelijk om.